أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na het reciteren van de Tashahhud, Ta'awuz en Suratul Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih V, Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz: momenteel worden de verslagen van het leven van Hazrat Umar verteld en ik zal ook vandaag doorgaan met ze te vertellen. Hazrat Muslim Maud verklaart: er is een overlevering met betrekking tot Hazrat Umar, waarin staat dat op instructie van de heilige profeet, vrede zij met hem, toen hij de Joden en christenen uit Jemen verdreef, hij hun grondgebied niet in beslag nam, maar hun gebied van hen kocht. Hazrat Muslim Maud verklaart verder: het land dat eigendom was van de christenen en de Joden was Karachi. En toen Hazrat Umar hun land innam en hen uit de Arabische landen verdreef, nam hij hun land niet in beslag, maar in feite kocht hij het land van hen, ook al was het Karachi, en behoorde het in principe toe aan de overheid. Een hadith wordt vermeld in Fathul Bari, het commentaar van Bukhari, en stelt: An Yahya ibn Sa'idin, anna Umara, ajla ahla Najrana wal Yahuda wal Nasara, washtara biyaza arzihim wa kurumuhum. Dat wil zeggen, Yahya bin Sa'id overlevert dat Hazrat Umar de afgodendienaren, Joden en christenen van Najran verdreef en betaalde voor hun land en boomgaarden. Het is duidelijk dat het land dat aan de Joden toebehoorde niet Ushri was, want als het Ushri was, dan zou het een moslim-eigenaar hebben gehad en zou er geen reden zijn om de Joden ervoor te betalen. Dus dit land was ongetwijfeld Karachi, net zoals het land in India ook Karachi wordt genoemd. Hazrat Umar nam echter het land niet in bezit door het als Karachi te beschouwen en het daarmee tot eigendom van de regering te verklaren. In feite betaalde hij hen voor het land. Het is mogelijk dat iemand beweert dat dit land misschien nog Karachi nog Ushri was en als iets anders werd geclassificeerd. Maar een dergelijke opvatting zou volkomen dwaas zijn en zou iemands gebrek aan kennis van de islamitische sharia weerspiegelen. In de islam is het land ofwel Karachi ofwel Ushri en er is geen andere vorm van land, tenzij het volledig verwaarloosd en verlaten is en niemand aanspraak kan maken op het eigendom ervan. Aldus was het land van de Joden, christenen en afgodendienaren ofwel Karachi ofwel Ushri, maar in beide gevallen erkende Hazrat Umar hen als de eigenaars en kocht het land vervolgens van hen. Met betrekking tot het verbod op het maken van slaven, anders dan krijgsgevangenen, in de islam verklaart Hazrat Muslim Maud, Allah de Almachtige verklaart: Turiduna arzad dunya.
O moslims, wensen jullie je te gedragen als andere naties en hun mensen tot slaven te maken om jullie macht te vergroten. Wallahu yuridul akhirah. Nee, Allah wil niet dat jullie andere volkeren volgen. Hij wil jullie leiden naar de weg die uiteindelijk beter voor jullie is en die jullie het recht geeft om Allah's welbehagen in het volgende leven te winnen. En met betrekking tot het verkrijgen van de nabijheid van Allah en het bereiken van een goed einde, verordent God dat het beter voor je is dat je geen gevangenen neemt, behalve wanneer je oorlog wordt opgelegd. In de islam is het dus niet toegestaan iemand tot slaaf te maken, behalve als krijgsgevangene. In de islam is het dus niet toegestaan iemand tot slaaf te maken, behalve als krijgsgevangene. Deze regel werd strikt gehandhaafd in het begin van de islam. Tijdens het bewind van Hazrat Umar kwam een delegatie uit Jemen en klaagde dat ze voor de komst van de islam zonder enige reden tot slaven waren gemaakt door een naburige christelijke stam. Anders waren ze voor die tijd vrij en daarom zouden ze van deze slavernij verlost moeten worden. Hazrat Umar antwoordde dat, hoewel de gebeurtenis plaatsvond voordat de moslims aan de macht kwamen, hij de zaak zou onderzoeken en hen zou laten vrijlaten als hun klacht door feiten werd gestaafd. In tegenstelling hiermee, Hazrat Muslim Maud vergelijkt deze handelwijze nu met de praktijk van Europa, dat dit het islamitische standpunt was dat Hazrat Umar innam of waarmee hij hen geruststelde. In tegenstelling hiermee, wat zien we in Europa? De Europeanen bleven slavernij gebruiken voor het bevorderen van hun handel en landbouw tot in de 19e eeuw. Het leidt geen twijfel dat er in de islamitische geschiedenis enkele voorbeelden te vinden zijn van het on-islamitische gebruik van slavernij. Maar slavernij werd nooit gepraktiseerd om de binnenlandse nijverheid of handel te bevorderen. In de islam bestaat daar geen concept van. Op een keer, tijdens het tijdperk van Hazrat Umar, was er een zeer ernstige droogte en hongersnood in Medina en de omliggende gebieden. Wanneer de sterke winden waaiden, vloog het stof in de lucht als as. Daarom werd dat jaar aangeduid als Amur Ramada, het jaar van de as. Auf bin Haris overlevert van zijn vader. Dat jaar stond bekend als Amur Ramada, dit wil zeggen het jaar van de as, omdat het door gebrek aan regenval het land zwart was geworden als as. En deze toestand bleef voor een duur van 9 maanden. Hisham bin Hisham overlevert van zijn vader. In 18 Hijra, toen de mensen terugkeerden van de Hajj, werden ze geconfronteerd met grote ontberingen. Er was een ernstige droogte, het vee stierf en de mensen begonnen ook te sterven van de honger. In die mate dat ze de dierenbotten fijn maalden en het mengden in water om te drinken. En ze groeven de holen van muizen enzovoort op en alles aten wat ze konden vinden. Hazrat ibn Umar overlevert dat Hazrat Umar bin Khattab een brief schreef aan Hazrat Amr bin As tijdens Amur Ramada, waarin stond: Bismillahirrahmanirrahim, van de dienaar van Allah, Umar, de leider van de gelovigen, aan Asi bin Asi. Mogen de vrede met je zijn. Wil je meemaken dat ik en degenen die met mij zijn sterven, terwijl jij en degenen die bij jou zijn in leven blijven? Is er iemand die kan helpen? Hazrat Umar schreef toen 3 keer het woord help. Help, help, help. In antwoord op de brief schreef Hazrat Amr bin As: Bismillahirrahmanirrahim. Er is niemand waardig aanbeden te worden behalve Allah, aan de dienaar van Allah. Hulp is gearriveerd. Maar u zult nog even moeten wachten. Ik zend een karavaan kamelen. De eerste kameel onder hen zou bij u zijn en de laatste onder hen zou nog bij mij zijn.
Met andere woorden, het was zo'n grote karavaan van kamelen. De gouverneur van Egypte, Hazrat Amr bin As, stuurde 1000 kamelen beladen met graan en koren. En daarnaast werden ook geklaarde boter, kleding enzovoort opgestuurd. De gouverneur van Irak, Hazrat Saad, stuurde 3000 kamelen beladen met graan en proviand, evenals kleding. De gouverneur van Syrië, Hazrat Amir Muawiyah, stuurde 1000 kamelen beladen met graan en stuurde daarnaast ook kleding en andere proviand. Toen de eerste graanvoorraad aankwam, zei Hazrat Umar bin Khattab tegen Hazrat Zubair bin Awam: stop de kamelen en keer ze in de richting van de omliggende dorpen en verdeel de proviand eerst onder hen. Bij God, het is mogelijk dat afgezien van de eer om te genieten van het gezelschap van de heilige profeet, vrede zij met hem, je misschien geen betere kans hebt gekregen dan deze. Maak ook kleding van de zakken, zodat ze die kunnen dragen, en slacht de kamelen voor hen, zodat ze het vlees ervan kunnen eten en het dierlijke vet mee kunnen nemen. Wacht niet tot ze zeggen dat ze op de regen zullen wachten. Ze moeten het meel koken en de proviand verzamelen, totdat Allah de Almachtige hun gemak schenkt. Met andere woorden, ze moeten een deel van de proviand koken en een deel ervan ook voor zichzelf bewaren. Hazrat Umar zou het voedsel laten klaarmaken en dan zou er aangekondigd worden dat als iemand tijdens de maaltijd wilde komen eten, hij moest komen. En als iemand het voedsel mee terug wilde nemen naar zijn familie, dan kon hij dat komen nemen. Hazrat Umar bereidde sarid voor de mensen. Dat was een gerecht bereid door kleine stukjes brood in een bouillon te mengen. Er was plat brood met stoofpot van olijven dat snel in potten werd gekookt. Kamelen zouden ook geslacht worden en Hazrat Umar zou bij de mensen zitten en eten wat zij aan het eten waren. Abdullah bin Zaid bin Aslam overlevert van zijn grootvader. Hazrat Umar zou voortdurend vasten. Tijdens de Amur Ramada werd brood gepresenteerd aan Hazrat Umar, dat gemengd was met olijfolie. Op een dag werden de kamelen geslacht en kregen de mensen het vlees ervan. En ze bewaarden het beste deel van het vlees voor Hazrat Umar. Toen dit vlees werd gepresenteerd aan Hazrat Umar, dat bestond uit stukken van de bult en de lever van de kameel, vroeg Hazrat Umar waar dit vlees vandaan kwam. En hij kreeg te horen: o leider van de gelovigen, dit is afkomstig van de kamelen die wij vandaag hebben geslacht. Hazrat Umar verklaarde: wat jammer, wat jammer. Wat voor een slechte leider zou ik zijn als ik het beste deel van het vlees zou eten en het minst begunstigde deel voor anderen zou overlaten. Neem deze kom van mij weg en breng mij in plaats daarvan ander voedsel. En zo werd er brood gebracht gemengd in olijfolie. Hazrat Umar brak het brood in stukken en breidde toen zelf de sarid. Hij zei toen tegen zijn assistent genaamd Jerfa dat hij die schaal moest nemen en het aan die en die familie in Samak moest geven. Samak was een dadelboomgaard dicht bij Medina die eigendom was van Hazrat Umar en hij had deze boomgaard geschonken. Hazrat Umar zei verder: ik heb hen de laatste 3 dagen niets gegeven en ik geloof dat ze niets te eten hebben gehad. Dus ga en geef dit aan hen. Hazrat Ibn Umar vertelt: tijdens de dagen van de hongersnood begon Hazrat Umar iets te doen wat hij voorheen nooit deed. Hij zou het Isha-gebed leiden en zou dan terugkeren naar zijn woning en zou doorgaan met het aanbieden van zijn gebeden tot het laatste deel van de nacht. Daarna zou hij zijn woning verlaten en de inspectierondes in Medina doen. Op een nacht op het tijdstip van Sehri hoorde ik hem zeggen: Allahumma la tajal halaka, ummati Muhammadin ala yadayya. O Allah, sta niet toe dat de umma van Mohammed, vrede zij met hem, door mijn handen omkomt. Mohammed bin Yahya bin Habban overlevert dat eens tijdens de dagen van hongersnood brood werd aangeboden aan Hazrat Umar. Dat was gemengd in dierlijk vet. Hazrat Umar riep een Bedouine bij zich en hij begon naast Hazrat Umar te eten. Hij begon snel het vet van de randen van de kom te nemen, waarop Hazrat Umar zei: je eet alsof je nog nooit dierlijk vet hebt gegeten. Hij antwoordde: inderdaad, ik heb al dagen geen geklaarde boter.
noch olijven gegeten, en ik heb het ook niemand anders zien eten. Bij het horen van deze woorden zwoer Hazrat Umar om geen vlees of geklaarde boter te eten, totdat de mensen niet dezelfde gemakken genoten als voorheen. Ibn Taus overlevert van zijn vader dat Hazrat Umar nog vlees, nog geklaarde boter at, totdat de mensen terugkeerden naar hun normale omstandigheden. Aangezien hij geen geklaarde boter enzovoort at, rommelde Hazrat Umars maag. Echter, Hazrat Umar zou zijn maag toespreken en zeggen: je mag rommelen, maar bij God, je zult niets krijgen, totdat de mensen terugkeren naar hun normale omstandigheden en eten zoals ze voorheen aten. Ayaz bin Khalifa verklaart: tijdens het jaar van de hongersnood zag ik dat de huidskleur van Hazrat Umar volledig donker was geworden, hoewel hij voorheen een zeer lichte huidskleur had. We vroegen hoe dit gebeurde en de verteller vertelde ons: Hazrat Umar was een Arabier en boter en melk maakten deel uit van zijn dieet. Toen de hongersnood uitbrak, verklaarde hij al deze voedingsmiddelen onwettig voor hem, totdat de mensen niet naar hun normale omstandigheden terugkeerden. Hazrat Umar zou zijn voedsel met olie eten, waardoor zijn huidskleur veranderde. En wanneer hij vervolgens zonder voedsel ging, veranderde zijn huidskleur nog meer. Usama bin Zaid bin Aslam overlevert op gezag van zijn grootvader: we zeiden altijd dat als Allah ons geen verlichting zou geven van deze hongersnood en droogte, Hazrat Umar zichzelf dood zou treuren, vanwege zijn voortdurende zorgen voor de moslims. Zaid bin Aslam overlevert van zijn vader: tijdens het tijdperk van de droogte en hongersnood kwamen mensen uit heel Arabië naar Medina. Hazrat Umar had mensen opgedragen om regelingen voor hen te treffen en hen van voedsel te voorzien. Hazrat Umar had verschillende metgezellen aangesteld om toezicht te houden op de regelingen in verschillende gebieden van Medina. 'S Avonds verzamelden ze informatie over elk moment en brachten die terug. Het verslag van wat er plaatsvond van de ochtend tot de avond. Hazrat Umar zou 's avonds over alles geïnformeerd worden wanneer ze bijeenkwamen. Bedouinen uit verschillende gebieden hadden zich verzameld in Medina. Op een avond toen iedereen gegeten had, zei Hazrat Umar om het aantal mensen te tellen dat met hen gegeten had. Toen het totaal geteld werd, waren het bijna 7000 mensen. Hazrat Umar zei toen: tel de mensen die niet aanwezig waren op dat moment, evenals de zieken en kinderen. Toen deze werden meegeteld, was het totaal aantal mensen 40.000. Na een paar dagen nam dit aantal toe. Toen ze opnieuw werden geteld, bedroeg het aantal mensen dat met hen zou eten 10.000 en de overigen waren 50.000. Dit ging zo door, totdat Allah de Almachtige regen nederzond. Toen het geregend had, zag ik dat Hazrat Umar zijn gouverneurs beval regelingen te treffen voor hun burgers, om terug te keren naar hun gebieden en om hen te voorzien van rijdieren en graan daarvoor. De verteller zegt: ik zag dat Hazrat Umar zelf zou komen om die mensen terug te sturen. De mensen uit de omliggende gebieden hadden zich uit honger in de stad verzameld en ze zouden daar voedsel krijgen. Toen de situatie verbeterde en het geregend had en de landbouw hervat kon worden, zei Hazrat Umar om naar huis terug te keren, hard te werken en hun gewassen te beheren. In Tabri staat geschreven over het einde van de hongersnood dat een persoon een droom zag waarin de heilige profeet, vrede zij met hem, zei om aandacht te schenken aan de gebeden. Vervolgens kondigde Hazrat Umar aan onder de mensen dat Salatul Istisqa aangeboden zal worden. Hazrat Umar zei: deze beproeving heeft zijn hoogtepunt bereikt, maar zal nu tot een einde komen, inshallah. Degene die de gelegenheid heeft om te bidden, zal beseffen dat de beproeving tot een einde zal komen. Hazrat Umar schreef brieven aan de gouverneurs van andere steden en zei tegen hen: bied Salatul Istisqa aan voor de inwoners van Medina en omgeving, want ze hebben grote ontberingen doorstaan. Hazrat Umar verzamelde de moslims in een open vlakte om Salatul Istisqa te verrichten. Hij kwam met Hazrat Abbas, hield een korte preek en leidde vervolgens de gebeden. Daarna ging hij zitten en bad: Allahumma iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Allahumma ghfir lana warhamna warza'anna. O Allah, u alleen aanbidden wij en u alleen smeken wij om hulp. O Allah,
Schenk ons uw vergiffenis en uw barmhartigheid en wees tevreden met ons. Hierna keerde Hazrat Umar terug. Hij was nog niet thuis of er was door de hevige regen een vijver gevormd in de open vlakte. Volgens een overlevering zei Hazrat Umar het volgende tijdens zijn smeekbeden. O Allah, wanneer we de droogte ondervonden in het tijdperk van uw profeet, vrede zij met hem, zouden we bidden door middel van uw profeet. En u zond dus regen op ons neer. Vandaag smeken wij u door middel van uw profeets oom. Verlos ons van deze droogte en laat regen op ons neerdalen. Vervolgens waren de mensen zich niet van hun plaatsen bewogen, dat het begon te regenen. Abdullah bin Ibrahim heeft overgeleverd over wanneer de gebedsmatten voor het eerst werden neergelegd in Masjid Nabawi. Aanvankelijk baden de mensen zonder dat matje direct op de vloer of op een zachte plaats en dan kwam er stof op hun voorhoofd. Daarna trad de gewoonte in om gebedsmatten te gebruiken. Abdullah bin Ibrahim overlevert dat de eerste persoon die stro gebedsmatten gebruikte in Masjid Nabawi Hazrat Umar bin Khattab was. Voor die tijd, wanneer mensen hun hoofd ophieven na het verrichten van sajda, veegden ze hun handen af. Vervolgens gaf Hazrat Umar de opdracht om gebedsmatten neer te leggen die uit Aqiq werden gebracht en in Masjid Nabawi werden neergelegd. Aqiq is de naam van een vallei die zich bijna 150 kilometer uitstrekt van het zuidwesten van Medina tot het noordwesten van Medina. Het zou een grote vallei zijn. In de tijd van Hazrat Umar werd Masjid Nabawi uitgebreid in 17 Hijra. Hazrat Abdullah bin Umar vertelt dat in de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem, Masjid Nabawi was gemaakt van leemstenen, het dak was gemaakt van dadelpalmbladeren en takken en dadelpalmstammen werden gebruikt als pilaren. De moskee bleef hetzelfde gedurende het tijdperk van Hazrat Abu Bakr en er werden geen uitbreidingen of veranderingen aangebracht. Hazrat Umar gaf opdracht om de moskee uit te breiden en te renoveren, maar bracht geen veranderingen aan in het uiterlijk en de bouwstructuur. Hij liet het op de oorspronkelijke fundamenten. Het dak werd in zijn oorspronkelijke staat gehouden met dadelpalmbladeren, maar de pilaren werden vervangen door hout. De renovatie van de moskee werd voltooid in 17 Hijra onder toezicht van Hazrat Umar. Na deze uitbreiding nam de oppervlakte van de moskee toe van 100 bij 100 kubiets, wat ongeveer 50 bij 50 meter is, tot 140 bij 120 kubiets, ongeveer 70 bij 60 meter. Uit deze overlevering is duidelijk dat in het tijdperk van Hazrat Abu Bakr de moskee in dezelfde staat bleef als in de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem. Maar het werd aanzienlijk uitgebreid als gevolg van de bouw in de tijd van Hazrat Umar. Abu Sa'id Khudri overlevert dat Hazrat Umar instructies gaf om Masjid Nabawi uit te breiden en voorzieningen te treffen om de mensen te beschermen tegen de regen, maar om het gebruik van rood en wit te vermijden bij de renovaties. Want het zijn dit soort versieringen die de mensen in beproeving brengen. Hazrat Umar was voorzichtig met wat hij uitgaf en zorgde ervoor dat het in dezelfde stijl en ontwerp bleef als in het gezegende tijdperk van de heilige profeet, vrede zij met hem. Tijdens de uitbreiding verkreeg hij de huizen die aan de moskee vast zaten, aan de noordelijke, zuidelijke en westelijke zijde. Sommige mensen schonken graag hun land voor de moskee. En voor sommigen moest Hazrat Umar het hen uitleggen en hij bood hen financiële prikkels aan. Hazrat Umar moest dus wat land kopen en het opnemen als deel van de moskee. In de tijd van Hazrat Umar werd de praktijk ingevoerd om een volkstelling uit te voeren, of hij verzocht om het in te voeren en hij wees ook voedselrantsoenen toe. Hazrat Muslim Maud heeft hierover geschreven en ook over hoe de islamitische regeringssystemen organiseerden, welke veranderingen doorgevoerd werden en welke administratieve zaken ingevoerd werden. Hazrat Muslim Maud schrijft: bij aankomst in Medina was het eerste wat de heilige profeet, vrede zij met hem, deed,
het vormen van broederschapsbanden tussen degenen die land en eigendommen hadden en degenen die niets hadden. De Ansar bezaten land en eigendommen, terwijl de Muhajirin er geen hadden. De heilige profeet, vrede zij met hem, bracht banden van broederschap tot stand tussen de Ansar en de Muhajirin op een manier dat elke Ansar met een eigendom verbonden werd met de Muhajir, die niets bezat. Sommigen gingen zo ver dat, afgezien van hun rijkdom, als iemand 2 vrouwen had, stelden ze aan hun Muhajir-broeders voor dat ze bereid waren voor hen om van 1 van hun vrouwen te scheiden en ze vrij waren om met hen te trouwen. Dit was het eerste voorbeeld van gelijkheid dat de heilige profeet, vrede zij met hem, vestigde bij zijn aankomst in Medina, want in wezen werd de islamitische regering alleen in Medina gevestigd. In die dagen was er geen overvloed aan rijkdom, daarom was de enige optie om een welvarend persoon te binden met een persoon die armer was, zodat hij genoeg te eten had. Vervolgens paste de heilige profeet, vrede zij met hem, tijdens een veldslag een andere methode toe die enkele veranderingen teweegbracht. Tijdens een veldslag kwam de heilige profeet, vrede zij met hem, te weten dat sommige mensen niets meer te eten hadden, of als ze dat wel hadden, was het nauwelijks voldoende, terwijl andere mensen genoeg hadden. Toen hij deze situatie waarnam, verklaarde de heilige profeet, vrede zij met hem, wie iets bij zich heeft, dient het te brengen en op 1 plaats te verzamelen. Vervolgens werd alles gebracht en de heilige profeet, vrede zij met hem, stelde rantsoenering in. Ook hier werd hetzelfde principe gehanteerd dat iedereen toegang tot voedsel moest hebben. Zolang mogelijk at iedereen apart. Maar toen dit onmogelijk werd en het gevaar dreigde dat sommigen zouden verhongeren, verbood de heilige profeet, vrede zij met hem, het apart eten en droeg op dat het voedsel gelijkmatig vanuit 1 plaats uitgedeeld zou worden. Deze beslissing werd genomen gezien de situatie in die tijd. Het was niet zo dat er aspecten van socialisme of communisme werden doorgevoerd. Niettemin verklaren de metgezellen dat ze zo strikt naar dit bevel handelden, dat zelfs als ze 1 dadel bij zich hadden, ze het als uiterst oneerlijk zouden beschouwen om die op te eten en onrustig zouden zijn, totdat ze die in de winkel hadden gedeponeerd. Dit was de tweede praktijk die door de heilige profeet, vrede zij met hem, werd ingesteld. En totdat ze moeilijke omstandigheden ondervonden, bleef het zo, en dit was de praktijk die door de heilige profeet, vrede zij met hem, was ingesteld. Dan, later in de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem, ervoeren ze welvaart en Allah de Almachtige zegende hen met een overvloed aan rijkdom. Echter, Allah de Almachtige wenste dat er na de heilige profeet, vrede zij met hem, een goed systeem ingesteld zou worden, opdat de mensen niet zouden zeggen dat dit systeem iets was dat alleen beperkt was tot de heilige profeet, vrede zij met hem, en dat niemand anders het na hem kon implementeren. Toen ze gezegend waren met rijkdom, werd het oude systeem ingevoerd waarvan Allah de Almachtige verzekerde dat het ook na de heilige profeet, vrede zij met hem, in werking zou treden. Hoe dit werd bereikt, schrijft Hazrat Muslim Maud. Vandaar dat aan de ene kant Allah de Almachtige een voorbeeld stelde door middel van de heilige profeet, vrede zij met hem, en aan de andere kant bij zijn aankomst in Medina presenteerde de Ansar al hun rijkdom aan de Muhajirin. De Muhajirin zeiden dat ze niet bereid waren deze landerijen zonder vergoeding aan te nemen. En ze zullen als landbouwers op deze gronden werken en hen hun contributie betalen. Dit was de wens van de Muhajirin die ze uitten, maar de Ansar aarzelden niet om hen hun rijkdommen aan te bieden. Dit is vergelijkbaar met het voorbeeld waarbij de regering rantsoenen verstrekt en iemand het niet aanneemt. In dit geval zou de regering niets te verwijten zijn. Er zou verklaard worden dat de regering rantsoenen had voorgeschreven en nu was het aan anderen om het aan te nemen of te weigeren. Evenzo boden de Ansar alles aan. Het is een aparte zaak dat de Muhajirin het niet accepteerde. Zo had de heilige profeet, vrede zij met hem, deze praktijk tijdens zijn leven ingevoerd.
In die mate dat toen de koning van Bahrein de islam aanvaardde, de heilige profeet, vrede zij met hem leidde om 4 dirhams en kleding als levensonderhoud te geven aan iedereen in zijn land, die geen land bezaten voor hun levensonderhoud, zodat ze niet hongerig en behoeftig blijven. Later begonnen de moslims veel rijkdom te verwerven, omdat de moslims minder in aantal waren en de rijkdom overvloedig was. Leek het toen niet nodig te zijn om een nieuwe regeling in te voeren. Dit komt omdat het doel werd bereikt. Het algemene principe is dat een nieuwe wet ingesteld moet worden wanneer er gevaar dreigt. En zolang er geen gevaar is, is het de keuze van de regering om een bepaalde wet in te voeren of niet. Dus het punt waarop ik aanvankelijk wilde ingaan, maar waar tussendoor andere details werden genoemd, was hoe dit systeem werd voortgezet na de heilige profeet, vrede zij met hem. Toen de heilige profeet, vrede zij met hem, overleed en de moslims zich begonnen te verspreiden naar verschillende uithoeken van de wereld, traden ook vreemde naties toe tot de islam. De Arabieren waren als één groep mensen en een natie en zouden gelijkheid onder elkaar handhaven. Maar toen de islam zich verspreidde naar verschillende regio's en verschillende naties tot de islam begonnen toe te treden, werden regelingen voor voedsel erg moeilijk. Uiteindelijk hield Hazrat Umar een volkstelling voor alle individuen en stelde een ransoneringssysteem in dat duurde tot de heerschappij van de Banu Umayya. Europese historici geven toe dat de eerste volkstelling ooit gehouden werd door Hazrat Umar. Ze geven ook toe dat deze allereerste volkstelling door Hazrat Umar niet werd gehouden om de rijkdom van zijn burgers in beslag te nemen, maar om een systeem voor hun levensonderhoud in te voeren. Andere regeringen houden een volkstelling om van hun volk offerlammeren te maken en om militaire diensten te verkrijgen, maar Hazrat Umar hield geen volkstelling voor dit doel. Maar hij deed dit om hen van voedsel te voorzien en om het aantal mensen vast te stellen en hoeveel voedsel er nodig zou zijn. Daarom zouden alle mensen na deel te nemen aan de volkstelling voedsel krijgen volgens een vastgesteld systeem en zou er een maandelijkse toelage gegeven worden om in de overige levensbehoeften te voorzien. Deze taak werd met zoveel zorg uitgevoerd dat tijdens de tijd van Hazrat Umar, toen Syrië veroverd werd en er een overvloed aan olijfolie verkregen werd en iedereen zijn deel begon te ontvangen, Hazrat Umar tegen de mensen zei dat zijn maag opzwol van het gebruik van olijfolie. Hazrat Umar ontving zelf een deel van die olie en legde uit dat door het veelvuldig gebruik van olijfolie zijn maag opzwol. Hij vroeg toestemming om geklaarde boter uit de schatkist van gelijke waarde te ruilen met de olijfolie die hij ontving, omdat het schadelijk was voor zijn gezondheid. Dit was dus de eerste stap in de islam die genomen werd om in de behoeften van het volk te voorzien. En het is duidelijk dat als zo'n systeem ingesteld wordt, er geen andere regeling nodig is, omdat de regering verantwoordelijk zou zijn voor de behoeften van het hele volk. Hun levensonderhoud, hun kleding, hun onderwijs, de behandeling van ziekte en de bouw van woningen voor verblijf zouden allemaal onder de verantwoordelijkheid van de islamitische regering vallen. Als aan al deze behoeften voldaan zou worden, dan zou er geen behoefte zijn aan verzekeringen enzovoort. Mensen sluiten verzekeringen af om ervoor te zorgen dat ze iets achterlaten voor hun kinderen. Of om in hun behoeften te kunnen voorzien als ze geen inkomen hebben wanneer ze bejaard zijn. Als de overheid deze verantwoordelijkheid op zich neemt, is er geen noodzaak meer voor verzekeringen. Hazrat Muslim Maud schrijft: degenen die later kwamen begonnen te zeggen dat de beslissing om te geven of niet te geven uitsluitend de keuze is van de heerser. Aangezien de islamitische leer niet stevig geïmplementeerd was, neigden deze mensen opnieuw naar de wegen van Caesar en Chosroes. Zij neigden naar de manieren en praktijken van andere koningen die toen alledaags werden. Met betrekking tot de islamitische regering die een infrastructuur voor voedsel en kleding opricht voor ieder mens, verklaart Hazrat Muslim Maud verder: toen de islamitische regering rijkdom verkreeg, zorgde ze voor het voedsel en de kleding van elk persoon.
Zoals eerder vermeld, dat het in het tijdperk van Hazrat Umar was toen het systeem compleet was. Op welk moment, volgens de leer van islam, het voedsel en de kleding van ieder persoon de verantwoordelijkheid van de regering was en ze voerde deze plicht met grote zorg uit. Dit was de reden waarom Hazrat Umar de gewoonte initieerde om een volkstelling te houden en registers te openen waarin iedereen zijn namen ingevoerd zouden worden, zoals eerder vermeld. Europese schrijvers erkennen dat het Hazrat Umar was die als eerste een volkstelling initieerde en het registratiesysteem begon. Het doel van deze volkstelling was dat iedere persoon voedsel en kleding kreeg en het was noodzakelijk voor de regering om het aantal burgers in het land te kennen. Tegenwoordig wordt gezegd dat Sovjet-Rusland de eerste was die een systeem opzette om de armen van voedsel en kleding te voorzien. Een dergelijk economisch systeem werd echter voor het eerst door de islam ingesteld. Praktisch gezien werden in het tijdperk van Hazrat Umar de namen van de mensen van elk dorp, elke stad en elke plaats in een register ingevoerd. De namen van ieders vrouwen en kinderen en het totale aantal werden genoteerd en dan werd de hoeveelheid voedsel voor elke persoon vastgesteld, zodat zelfs degenen die minder aten tevreden konden zijn met hun deel en ook degenen die meer aten zich vol konden eten. Het is in de geschiedenis opgetekend dat Hazrat Umar in zijn vroegere besluiten niet had voorzien in de behoeften van zogende zuigelingen en dat een zuigeling het rantsoen dat hem toekwam pas werd toegekend nadat het door zijn moeder was gespeend. Zoals ik had vermeld in de vorige preek, op een nacht toen Hazrat Umar op een stille inspectieronde was, hoorde hij het gehuil van een kind vanuit een tent, wat hem deed stilstaan. Maar het gehuil ging door, ook al probeerde de moeder het kind te laten slapen door hem te aaien. Uiteindelijk ging Hazrat Umar de tent binnen en vroeg aan de moeder: waarom zoog je het kind niet? Het kind huilt al een hele tijd. De vrouw herkende hem niet en dacht dat hij een gewoon mens was. Daarom antwoordde ze: weet je niet dat Hazrat Umar heeft verordend dat er geen rantsoen wordt toegekend in het geval van zuigelingen? Wij zijn arme mensen die nauwelijks genoeg hebben om rond te komen. Ik heb het kind vroeg gespeend, zodat we het deel van het rantsoen van het kind uit de schatkist zouden krijgen. Als het kind huilt, dan is het de schuld van Umar, die zo'n wet heeft gemaakt. Hazrat Umar keerde onmiddellijk terug en richtte zich pijnlijk tot zichzelf en zei: O Umar, heb je enige idee hoe je de komende generatie van de Arabieren hebt verzwakt door te zorgen dat zuigelingen voortijdig gespeend worden? De verantwoordelijkheid hiervoor ligt bij jou. Terwijl hij dit zei, ging hij naar de opslagplaats, opende de deur en tilde een zak meel op zijn eigen rug. Toen een bediende aanbood om het voor hem te dragen, antwoordde hij: nee, de fout ligt bij mij en ik moet er zelf de gevolgen van dragen. Daarop droeg hij het meel naar de vrouw en beval de volgende dag dat er een rantsoen werd toegekend voor een kind vanaf de dag dat het geboren werd, omdat de zogende moeder betere voeding nodig heeft als ze het kind voedt. Vervolgens verklaart Hazrat Muslim Maud: alleen de islam heeft de rechten van ieder mens vastgesteld. Volgens de islam valt het levensonderhoud, de huisvesting en de kleding van ieder mens onder de verantwoordelijkheid van de overheid. En de islam was de allereerste die dit principe vaststelde. Nu volgen ook andere regeringen dit voorbeeld, maar niet volledig. Er worden nog wel verzekeringen afgesloten en gezinspensioenen uitgekeerd. Maar het beginsel dat de overheid verantwoordelijk is voor het levensonderhoud en de kleding van jong en oud, werd voor de islam door geen enkele godsdienst voorgesteld. Wereldse regeringen houden volkstellingen om belastingen te innen of voor militaire dienst, zodat ze, als de noodzaak zich voordoet, weten hoeveel jongeren er voor hen beschikbaar zullen zijn. Echter, de allereerste volkstelling die door de islam werd gehouden in het tijdperk van Hazrat Umar was met het doel om voedsel en kleding te verstrekken, niet om belasting te heffen
of om uit te vinden hoeveel jongeren beschikbaar kunnen zijn voor het leger als dat nodig is. Integendeel, die volkstelling was uitsluitend bedoeld om ieder mens van voedsel en kleding te voorzien. Het leidt geen twijfel dat ook in de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem, een volkstelling werd gehouden. Maar in die tijd hadden de moslims geen bestuur. Dus het doel van die volkstelling was slechts om het aantal moslims te bepalen. De eerste volkstelling die door een islamitische regering werd gehouden, was in de tijd van Hazrat Umar. En werd gehouden zodat ieder persoon van voedsel en kleding voorzien kon worden. Dit is een zaak van vitaal belang, die vrede kan stichten in de gehele wereld. Er wordt gezegd dat men een verzoek moet indienen. En dat het beoordeeld zal worden, maar niet ieders eergevoel staat hem toe om zo'n verzoek in te dienen, dat vervolgens wordt beoordeeld. Aldus heeft de islam het principe vastgesteld dat de verantwoordelijkheid voor het verstrekken van voedsel en kleding bij de regering ligt, die zowel aan de rijken als aan de armen verstrekt zal worden. Zelfs als ze miljonair zijn en zelfs als ze besluiten om het aan iemand anders door te geven. Dit is opdat niemand het gevoel krijgt dat hij minderwaardig is. Als de rijken rechtschapen zijn, dan zullen ze zeker alles wat hun gegeven wordt aan de behoeftigen geven, in plaats van er zelf van te profiteren. Tijdens het tijdperk van Hazrat Umar werden landen verdeeld in provincies. In 20 Hijra splitste Hazrat Umar de bezette gebieden in 8 provincies, zodat administratieve zaken beter afgehandeld konden worden. Nummer 1 Mekka, nummer 2 Medina, nummer 3 Syrië, nummer 4 Jazira, nummer 5 Basra, nummer 6 Kufa, nummer 7 Egypte, nummer 8 Palestina. Shura werd ook opgericht in het tijdperk van Hazrat Umar. Vertegenwoordigers van zowel de Muhajirin als de Ansar zouden aanwezig zijn bij de vergaderingen van het overlegorgaan. De Ansar bestonden uit 2 stammen, de Aus en de Khizraj. Vandaar dat het noodzakelijk was dat vertegenwoordigers van beide stammen aanwezig waren. Hazrat Usman, Hazrat Ali, Hazrat Abdurrahman bin Auf, Hazrat Muaz bin Jabal, Hazrat Ubay bin Kaab en Hazrat Zaid bin Sabit zouden ook aanwezig zijn bij deze vergaderingen. De procedure van deze bijeenkomsten was dat een aankondiger de aankondiging zou doen dat As-Salatul Jamia, wat betekent dat iedereen zich moet verzamelen voor het gebed. Wanneer de mensen zich verzamelden, ging Hazrat Umar Masjid Nabawi binnen en verrichtte 2 gebedseenheden. Nadat hij zijn gebed had voltooid, ging hij naar de preekstoel en hield een preek. En de zaak die besproken moest worden, werd gepresenteerd. Daarop volgde dan een discussie. Als het ging om kleinere zaken van het dagelijks leven, werd de beslissing van dit orgaan als voldoende geacht. Maar als een meer serieuze zaak gepresenteerd werd een algemene vergadering van de Muhajirin en Ansar gehouden en de zaak werd geregeld op basis van ieders consensus. Verschillende zaken zoals het salaris van het leger, de structuur van de ambten, de benoeming van de gouverneurs, de vrijheid voor buitenlanders om zaken te doen en de bepaling van tarieven zouden in de vergaderingen van dit overlegorgaan voorgelegd en vastgesteld worden. De vergaderingen van de Shura werden gewoonlijk alleen gehouden wanneer zich zeer belangrijke zaken voordeden. Daarnaast was er een andere vergadering die dagelijks over bestuurlijke en belangrijke zaken zou spreken. Deze vergadering vond altijd plaats in Masjid Nabawi en alleen de Muhajirin metgezellen namen er aan deel. In de dagelijkse bijeenkomsten voor rapporten over de provincies en districten die de Khalifa bereikte, vroeg Hazrat Umar of er nog een andere zaak was die besproken moest worden. En hij vroeg naar de mening van de mensen. Naast de leden van de Shura had ook de bevolking inspraak in bestuurlijke zaken. Het kwam vaak voor dat de gouverneur van een provincie of district door de burgers werd genoemd. In sommige gevallen werden zelfs formele verkiezingen gehouden. Toen belastingsinners aangesteld werden in Kufa, Basra en Syrië, droeg Hazrat Umar alle 3 de provincies op dat ze elk een persoon moesten kiezen en sturen die ze aardig vonden en die ze het meest betrouwbaar en bekwaam achten onder het gehele volk. Met betrekking tot de benoeming van gouverneurs en de leiding die Hazrat Umar hen gaf, staat er geschreven dat voor belangrijke diensten ambtsdragers benoemd zouden worden door de Shura.
Degene over wie iedereen het eens was, zouden aangesteld worden. Soms stuurde hij instructies naar de gouverneur van een provincie of district dat de meest capabele persoon geselecteerd en gestuurd moest worden. Zo benoemde Hazrat Umar die geselecteerde mensen tot gouverneurs. Hazrat Umar stelde een hoger salaris in voor de gouverneurs. Ook dit had grote wijsheid achter zich en was opdat ze hun taken op een eerlijke manier en zonder hebzucht zouden uitvoeren. Hazrat Umar zou de ambtsdragers adviseren: onthoud, ik heb jullie niet gestuurd als bevelhebbers en tirannen, maar ik heb jullie gestuurd als leiders, zodat de mensen jullie zullen volgen. Voldoe aan de rechten van de moslims, misbruik en verneder hen niet. Dit wil zeggen, straf hen niet onnodig, maar probeer hun rechten te vervullen. Geef niemand onnodig complimenten, opdat hij niet in een probleem terechtkomt. Houd je deuren niet gesloten voor hen, opdat de sterken niet de zwakken verslinden. Geef jezelf geen voorrang boven wie dan ook, want dat zou onrechtvaardig zijn tegenover het volk. Van degene die als bestuurder aangesteld werd, zou een eed afgelegd worden dat ze niet op een Turks paard zouden rijden, dat ze geen mooie kleren zouden dragen, dat ze geen gezeefd meel zouden eten, dat ze geen poortwachters zouden aanstellen en dat ze hun deuren altijd open zouden houden voor hen die in nood verkeerden. Deze richtlijnen golden voor alle benoemde bestuurders en ze zouden aan het volk voorgelezen worden. Nadat deze bestuurders aangesteld waren, zou een inventaris opgemaakt worden van hun rijkdom en bezittingen. Als er een ongebruikelijke toename was in de bezittingen van de ambtsdrager die hij niet kon verantwoorden, werd hij onmiddellijk ter verantwoording geroepen en de overtollige rijkdom zou aan de schatkist gegeven worden. De gouverneurs kregen de instructie dat ze ter gelegenheid van de Hajj bijeen moesten komen, waar openbare hoorzittingen gehouden zouden worden en elke klacht tegen een gouverneur onmiddellijk behandeld zou worden. Klachten tegen de gouverneurs zouden ingediend worden. Er was een bureau om deze te onderzoeken, bestaande uit gewaardeerde metgezellen die het onderzoek zouden uitvoeren. Als de klacht gegrond bleek te zijn, zouden de werknemers ter verantwoording geroepen worden. Met betrekking tot klachten ingediend tegen gouverneurs en de manier waarop Hazrat Umar deze behandelde, schrijft Hazrat Muslim Maud: er is een incident met betrekking tot Hazrat Umar. De mensen van Kufa waren nogal opstandig en klaagden altijd tegen hun ambtsdragers en zeggen dat die en die rechter zo en zo is, of dat een persoon deze zwakte heeft en een andere persoon die zwakte heeft. Na deze klachten veranderde Hazrat Umar de ambtsdragers en stuurde hij een andere ambtenaar in zijn plaats. Dit wil zeggen, hij veranderde hen. Sommige mensen zeiden tegen Hazrat Umar dat dit niet juist was en dat als hij doorging met hen te veranderen, klachten zouden blijven indienen. Daarom moest hij niet voortdurend de hogere officieren veranderen. Echter, Hazrat Umar zei dat hij de officieren zou blijven veranderen, totdat de mensen van Kufa zelf moe werden van het klagen. Toen hij gedurende enige tijd soortgelijke klachten van hen ontving, zei Hazrat Umar: ik zal de mensen van Kufa nu een gouverneur sturen die met hen zal handelen. De gouverneur die door Hazrat Umar werd gestuurd, was een 19-jarige jongen genaamd Abdurrahman bin Abi Layla. Toen de mensen van Kufa te weten kwamen dat een 19-jarige jongen aangesteld was als hun gouverneur, zeiden ze: kom, laten wij allen de spot met hem drijven. De mensen van Kufa waren ondeugend. Ze verzamelden alle personen die zich zouden tooien met mantels en gewaden, die 70, 80 en zelfs 90 jaar oud waren, en besloten dat alle mensen van de stad deze oudere personen moesten vergezellen om Abdurrahman te verwelkomen en hem spottend naar zijn leeftijd te vragen. En wanneer hij zal antwoorden, zullen ze hem uitgebreid bespotten over het feit dat een jongen aangesteld was als hun gouverneur. In overeenstemming met dit plan trokken ze dus 2 of 3 mijl buiten de stad om hem te verwelkomen. Ook Abdurrahman bin Abi Layla naderde op een ezel uit de tegenovergestelde richting. Alle mensen van Kufa stonden in rijen en de voorste rij bestond uit de oudere leiders. Toen Abdurrahman bin Abi Layla naderde, vroegen deze mensen:
Ben jij hadith aangesteld als onze gouverneur en is jouw naam Abdurrahman? Hij antwoordde bevestigend. Hierop kwam een oudere persoon uit hun midden naar voren en vroeg, wat is je leeftijd? Abdurrahman antwoordde, mijn leeftijd? Je kunt mijn leeftijd raden aan het feit dat toen de heilige profeet, vrede zij met hem, Osama bin Zaid aanstelde als leider over 10.000 metgezellen, waaronder ook Abu Bakr en Umar. Ik een jaar ouder ben dan Osama bin Zaid bij die gelegenheid was. Toen ze dit hoorden, stapten ze alle achteruit en hun plannen mislukten. Ze trokken zich beschaamd terug en zeiden tegen elkaar dat zolang deze jongen blijft, jullie geen woord zullen zeggen, opdat hij niet streng zou optreden. Zo regeerde hij lange tijd over hen en de mensen van Kufa durfden hem niet te confronteren. Dan was er het systeem van inkomsteninning. Na de verovering van Irak en Syrië richtte Hazrat Umar zijn aandacht op het beheer van de inkomsten. Vorige koningen hadden met geweld land van mensen afgenomen en onder hun hovelingen en leiders verdeeld. Hazrat Umar gaf deze gronden terug aan de lokale bevolking. Daarnaast beval Hazrat Umar dat de Arabieren, die zich over deze gebieden hadden verspreid, geen landbouwwerkzaamheden zouden verrichten. Dat wil zeggen, de Arabieren zouden niet betrokken zijn bij de landbouw. Het voordeel hiervan was dat de Arabieren niet de ervaring hadden van de landbouwmethoden die vereist waren voor dat gebied, in vergelijking met de lokale bevolking. Elke streek heeft zijn eigen methode voor landbouw. Daarom werd bevolen dat degenen die geen lokale bevolking waren en van buiten kwamen, zich niet met de landbouw zouden bezighouden en dat dit door de lokale bevolking gedaan zou worden. Voorheen werd de graads met geweld van de mensen genomen nadat Hazrat Umar regels had opgesteld met betrekking tot belastingen, versoepelde hij de wijze waarop belastingen werden geïnd in hoge mate en hij bracht ook nieuwe wijzigingen aan. Hij zorgde goed voor de niet-moslims die onder moslimheerschappij leefden en op het moment van het innen van de belastingen vroeg hij regelmatig of er onrecht tegen hen was begaan. Hij vroeg de mening van de niet-moslim onderdanen die ofwel Zoroastriërs ofwel christenen waren en hij hield ook rekening met hun mening. Voor de uitbreiding van de landbouw zei Hazrat Umar over de onvruchtbare stukken land dat wie ze ook bebouwt, het zijn eigendom zal worden en er werd een periode van 3 jaar voor vastgesteld. Rivieren werden aan het stromen gebracht en het departement van irrigatie werd opgericht, dat ook toezag op de vorming van vijvers enzovoort. Dit werd uitgevoerd om het landbouwsysteem te verbeteren. Dit waren enkele van de prestaties die ik zojuist heb genoemd. Er zijn nog meer verslagen van Hazrat Umar die inshallah in de komende preken vermeld zullen worden. Ik wil graag een aankondiging doen en dat is dat er een Ahmadiyya-encyclopedie is gemaakt en vandaag gelanceerd zal worden. Het is gemaakt door het Centrale Ahmadiyya Archief en Onderzoekscentrum. Ze zijn er enige tijd geleden mee begonnen en bij de genade van Allah de Almachtige wordt deze website nu beschikbaar gesteld voor de leden van de Jamaat. Het is beschikbaar op www.ahmadipedia.org. Waar een homepage met een zoekmachine wordt geopend die gebruikt kan worden om informatie op te zoeken. Het is op een zeer eenvoudige en gebruiksvriendelijke manier ontworpen. Er is belangrijke informatie toegevoegd over de boeken van de Jamaat, persoonlijkheden, incidenten, geloofsovertuigingen en plaatsen. Elk item bevat de relevante websites, video's, links naar die onderwerpen die in tijdschriften van de Jamaat gevonden worden, zodat gedetailleerde informatie via deze middelen verkregen kan worden. Een voordeel van de links naar verder onderzoek over de onderwerpen zal zijn dat degenen die zoeken de andere websites van de Jamaat kunnen bereiken en ze zullen voordeel kunnen halen uit alle kranten en tijdschriften. Ahmadis over de hele wereld hebben nuttige informatie bij zich die nergens is vastgelegd. Op de Ahmadipedia-website is er een bijdrage-optie waar mensen informatie, observaties of documenten over elk onderwerp kunnen insturen.
Ze zullen niet in staat zijn om direct informatie te uploaden. In feite zullen ze die aan het centrale team moeten verstrekken en na beoordeling en verificatie zullen ze die dan uploaden onder de relevante invoer. Op deze manier zal deze website door de samenwerking van de Jamaat een doorlopend project zijn en inshallah voordelig zijn voor elke Ahmadi. Als iemand bepaalde gegevens niet kan vinden op de website, kan hij contact opnemen met Ahmadipedia en ze zullen ervoor zorgen dat de relevante gegevens op de website komen. Ze hebben verder verklaard dat hoewel veel informatie geüpload is via authentieke bronnen, als iemand echter informatie heeft die afwijkt van de verstrekte informatie over welk onderwerp dan ook, dan kunnen ze de nodige feiten verstrekken, zodat na verificatie de geschiedenis van de Jamaat authentiek bewaard kan worden. Het centrale IT-team heeft op uitstekende wijze en met grote inzet gewerkt aan de voorbereiding van de website en alle verschillende technische fasen ervan. Hun team bestaat uit hun voltijdse medewerkers en ook vrijwilligers. Voor de inhoud van de website hebben de missionarissen van de Centrale Archiefdienst en ook de vrijwilligers bijzonder hard gewerkt. Ze hebben met grote toewijding gewerkt aan het vinden van de informatie, het vertalen van de gegevens uit het Urdu, het uploaden van de inhoud en diverse andere taken met de betrekking tot de website. Mogen Allah de Almachtige hen alle belonen. Na het vrijdaggebed, inshallah, zal ik de website lanceren. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر